Coachella, goedemorgen. Speciaal voor Coachella. Dit is de realiteit. Nou, wat zou ik zeggen? Ja, nog steeds van jou, van de muziek. Je wens je een hele goede succes in alles wat je doet. En, nou ja, goed. We wonen dichtbij, dus dat is oké. Nou ja, er zijn een paar psychopaten die weg moeten, maar ja, goed, hij doet meneer Opstelten wel. Nou, verder komt het wel goed. Het is zo, ik heb een telefoon maken, ik wil alleen op achter drukken en dan hoor ik gewoon... Buongiorno Coachella. Buongiorno heeft daar... Ja, zie je zo, er komt altijd antwoord. Dus dat gaat altijd goed. Odi Shama Bahar Yehuda, בחוצות ירושלים, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. Ik wens ons een hele goede tijd samen. En weet je, het is, we begrijpen elkaar wel. Weet je, in ieder geval jij mij. Wat ben je toch slim, wat ben je toch mooi, Coachella. Echt wel. Nou, dat niet even. Oké.